Welkom bij Vogelen met Limosa. Vandaag zijn we in de Kennemerduinen op een prachtige vroege lentedag. En we gaan gewoon een aantal leuke lentegeluiden tonen en hun vogels erbij. Vogels die we al hebben gezien, maar die nu echt uitgebreid aan het zingen zijn. Dus dat is leuk. Kom op. Dit is een zingende mannetjesvink. Kenmerkende zang met die uithaal op het laatst, de vinkenslag. Mooi op te zien, de groene stuit, de lage rug. Heel veel vink op dit moment in de duinen. Overal hoor je en zie je ze, geweldig. En hier natuurlijk de putter. Hebben we ook nog niet echt zo horen zingen. Wat hij daar nou aan dat takje loopt te knagen is mijn raadsel. Heel druk, hoog, babbelend liedje met die hoge put-put-put klankjes die ook in de roep zitten. Erg leuk, in de winter zie je ze vaak in groepen aan elzenpropjes, maar nu is hij alleen mooi geel. We hebben deze vogels al eerder gezien, soms zelfs beter dan nu, maar dan niet zingend. En dat is de lol van dit filmpje. Wil je ze nou beter zien? Kijk dan even naar de link naar mijn videokanaal in de beschrijving. En dan in de zoekopdracht, daar kun je gewoon de vogel invoeren. En dan krijg je ongetwijfeld snel het filmpje van de andere waarnemingen van putter, vink, etc. Deze prachtige dag zie je ook heel veel buizerds. Hier zie je er 4. Daar is er eentje beter te zien. Ze zijn uitgebreid aan het thermieken. Kijk, prachtig aan het zweven. Allemaal in de trek op weg naar het noorden. Schitterende dag ervoor. Volwassen buizerds. Kun je goed zien aan de zwarte eindband van de staart. En de goed ontwikkelde zwarte achterrand van de vleugels. Prachtig hoe ze hier op de thermiek naar boven zweven. Hier nog eentje vrij dichtbij. Maar dit is een jongen van vorig jaar. Want deze mist de zwarte eindband op de staart. En de eindband op de vleugels is ook wat diffuus. Dus dat is leuk. Die is van vorig jaar. Schitterende vogels. En hier komt een havik daarbij. Je ziet een mooie vergelijking met de buizerd. Hij is wat kleiner, maar niet heel veel kleiner. Dus het is een mannetje havik. Een vrouwtje havik is een stuk groter en zou even groot of groter dan de buizerd zijn. Haviken en sperwers zijn vaak heel moeilijk uit elkaar te houden. Maar dit is toch wel een havik. Niet in het minst omdat hij echt uitgebreid aan het zweven is, hoog. Dat doen sperwers eigenlijk zelden. Die vliegen toch eigenlijk altijd. Ook zie je dat de gespreide staart afgerond is op de hoeken. Bij de sperwer zijn de staarthoeken recht. En je ziet hier goed hoe breed het lichaam is. De heupen, zoals dat heet, die zijn breed. Waardoor die een compact uiterlijk heeft en de staart kort lijkt in verhouding. Het is lastig om hem stil te houden, want hij vliegt precies boven mijn hoofd. Maar hier zie je hoe breed die heupen zijn. Dus dat is leuk, een mannetje havik. We hadden wel een keer een juveniele havik gezien in het biesbos, maar deze nog niet in de duinen. Nou, dat was hem voor deze keer. Tot een volgende keer. Dag!